Vandaag werd bekend dat een Engels bureau in opdracht van de PVV een onderzoek gaat doen naar of de gulden moet terugkomen of niet. En dat Engelse bureau dat heet Lombard Street Research. En de bestuursvoorzitter daarvan liet vanavond dit weten in het NOS Journaal. What is the leadership mechanism that needs to be invented in Europe? Well, you see, you're asking the wrong person that question, because as far as I'm concerned, the euro is extremely damaging even to Germany, let alone all these countries that are in trouble. So the best thing that can happen is if it breaks up. The problem is that because of the sort of extraordinary devotion to it that all these political leaders have, you can only break up because of their failure. And so it's bound to be a disorderly break-up, and that is the nature of the crisis we're facing. Charles Dumas heet hij. Meneer Graus, u bent PVV-Kamerlid. U doet ook, ik zeg ook naast die dieren, financiën. U zat in die bankencrisiscommissie. De man maakt een beetje een bevooroordeelde indruk. Zo van, hij gelooft eigenlijk zelf niet zo in die euro. Bent u er niet bang dat dat stigma ook op het resultaat van zijn onderzoek zal rusten? Nee, het klopt. Ik doe meerdere woordvoerderschappen, maar hier ga ik niet over. Bij de PVV houden we het allemaal strikt gescheiden. We hebben er hele sterke disciplines in. En ik heb er zelf altijd een schurfteken aan als iemand over mijn portefeuilles praat, als ik er niet bij ben. Dus ik ga dat ook niet doen. Maar ik ben er niet bang voor, want dat was uw vraag. Ja. Nee. Waarom bent u daar niet bang voor? Nou, gewoon, u vraagt, ben je er bang voor? Ik zeg, ik ben er niet bang voor. Nee, maar het zou kunnen zijn dat u een reden heeft om er niet bang voor te zijn. Nee, dat is gewoon mijn gevoel. Ik je altijd al voor mijn zesde zintuig. Ja, precies. Maar dat is toch het probleem, het gevoel. Ja. Iedereen wil terug naar de guldentijd. En toen had iedereen het een stuk beter. Maar als de gulden terugkomt, stopt het niet in één keer, die crisis natuurlijk. Maar sowieso... Het gaat om een gevoel. Maar dat is niet... Iemand moet de PVV eigenlijk gaan uitleggen, denk ik, dat economie meer psychologie is. En op het moment dat je maar iedere keer blijft voeden, negativiteit, en nu moet de gulden weer terug, en we moeten naar de euro. Maar als iedereen maar dat negatieve nieuws blijft krijgen, je ziet nu al dat de eerste berichten zijn al dat mensen de hand op de knip houden bij Sinterklaas. Ik denk van ja, dan gaat het dus mis, want het wordt een self-fulfilling prophecy. Maar de mensen houden toch niet de hand op de knip bij Sinterklaas, omdat de PVV overweegt een onderzoek naar het terugkeer naar de gulden uit te zoeken? Kijk, het gaat erom dat als je maar de hele tijd de stemming blijft maken dat het gaat slecht, we gaan het niet redden, we moeten terug naar de gulden, we moeten van die Zuid-Europese landen af. Ja, mensen raken daar natuurlijk heel onzeker van. Stemmingmakerij, zeg ja. Het is stemmingmakerij. Ik bedoel, ik denk dat je als land niet uit die Europese eenwording moet gaan door weer terug te gaan naar het verleden, maar juist naar de toekomst moet kijken en gewoon proberen met dialogen en met reddingsplannen om dat allemaal goed te houden in plaats van terug te stappen naar het... Koos jij niet bij een kwestie van kiezen tussen euro en gulden voor de gulden? Ik kan me niet voorstellen. Nou, ik dacht het wel. Ik wil het ook zeker. Ja. Ik vind het zo'n nou, weet je, nee, dat zou best kunnen. Waar hebben we het nou over? Gulden heeft natuurlijk al zijn charme. Ik bedoel, de gulden in al mijn eerlijkheid. Voor mij had die hele euro er überhaupt niet hoeven komen. Ja, maar dat was oké toen. Maar nu is de realiteit van de dag. Je kan niet zomaar gaan veranderen. Het werkt niks. Maar alleen maar extra... van een eigen munteenheid van een land. Nee, dat begrijp ik, schat. En dat hadden we 5 jaar geleden nog gewoon, of 10 jaar geleden. Maar nu, serieus, nu na al die jaren... Wat heeft het voor zin om daar überhaupt over te praten? Absoluut. Verandert dit iets aan onze situatie? Nee. Maar de kwestie van kiezen, bedoel je in het programma van 12 jaar terug met jou? Nee. Toen hadden we geloof ik nog een gulden. Ja, maar laten we gewoon het onderzoek afwachten, want daar gaat het toch uiteindelijk om. Laten we nu gewoon afwachten, want voordat we nu weer gaan paniek zaaien en paniek voetballen. Gewoon... Ja, maar dat doe je al. Nee, helemaal niet, want we vragen gewoon een onderzoek. Wacht er nou gewoon af. Ja, maar een onderzoek door deze meneer, dat is natuurlijk gewoon, dat heeft geen enkele schijn van onafhankelijkheid. Dan gaan jullie dan de juiste woord voor, dan gaan jullie er discussie over voeren. Ja, wie staat er weer? Staat trouwens mooi. Ik vind dat Geert mooi staat op die gulden. Hetzelfde Adels B aan. Maar is het überhaupt reëel? Goed, dat zal blijken. Dion Graus, laten we even teruggaan naar het nieuws dat vorige week enigszins door u ook werd beheerst. Want u maakt uw vertrek bekend uit de parlementaire enquêtecommissie De Wit. Commissie waar u al vanaf, ik geloof, 2009 in zit. Dus ik heb er 2,5 jaar. We hebben natuurlijk een paar maanden na het presenteren van rapport deel 1, verloren krediet. Dat was de onderzoekscommissie De Wit. En we zijn een paar maanden toen even stilgelegen. Kijk, daar staat dit is inderdaad de Dion Graus in gelukkiger tijden. Ja, ik ben nog steeds gelukkig. Ja. Maar ik heb inderdaad, en dat is heel leuk dat u dit aanhaalt, ik heb er toch wel 2,5 jaar en 2 jaar intensief veel van mijn ziel en zaligheid ingelegd. En het is in die 2 jaar ook nooit gegaan dat ik niet capabel zou zijn om in die commissie te zitten. Sterker nog, ik ben opnieuw gevraagd om in die commissie te gaan toen het een enquêtecommissie werd. Juist. En ook toen is van niemand uit die commissie is ooit kritiek gekomen op mijn functioneren. Ja. En pas op, er is ook een staf
van bijna 70 mensen. Want dat is nu wel... We gaan straks per stukje uitzoeken hoe het precies is gegaan. Heel graag. Maar nu even in grote lijnen. We zagen vorige week een hoop ophef. We zagen u ook. We zagen uw geliefde zelfs, die ook nog voor de camera werd gehaald. Laten we even kijken wat er allemaal zo gebeurde vorige week. Is goed. Ik laat me geen vragen voorkouwen door een staf. En ik ben Dion Gauws van de PVV en ik stel mijn eigen vragen. Wie ben jij? Ik ben Joyce. En Joyce wie? Joyce Schmeids. Je bent de vrouw van? Van Dion. En wat doe je dan? Je bent hier gekomen om foto's van hem te maken? Onder andere, ja. Met de bedoeling om straks een boek uit te brengen, mogelijk een film en een stripverhaal. Dus hier staat de vriendin van Dion Gauws? Jeetje. Adviseer jij hem nou thuis ook van, joh, doe maar dit keer een blauwe bril op of doe dit keer maar een roze bril op? Ja, zeker. Oh ja? Dat zijn ook adviezen die ik probeer mee te geven, dat is waar, ja. Ja, de pijnlijke toestanden Het is ontstonden... wel mooi dat Joyce nou inderdaad... dat jullie deze beelden hebben geselecteerd over hetgeen wat er gebeurt. Het is toch leuk ook voor later, ja, zeker, dan kunt u nog eens terugkijken. De problemen ontstonden een beetje doordat u uit die commissie stapte en gesuggereerd werd uit de boezem van de commissie dat kwam omdat u eigenlijk niet goed voorbereid was en domme vragen stelde. Ja, Eén van die vragen, die laten we nu even zien en moeten we even uitleggen wat u daarmee bedoelde. Dat ging om de vraag of de alleingang, zal ik maar zeggen, van ABN AMRO, of dat nou gemoeten had of niet. Ja, dit was de vraag. Was het verstandiger geweest om enkel het ABN AMRO-deel te nationaliseren? Bij mijn weten is het ABN AMRO-deel genationaliseerd. Is er nog een ander deel? Ja. Dit leek een beetje pijnlijk, omdat iedereen namelijk wist dat ABN AMRO als enige was genationaliseerd. Nee, maar dat is dus niet waar. En, dat is wel, en daarom ben ik ook zo boos op de NOS geweest. Ze hebben het inmiddels, tenminste naar het schijnt, ik heb me dat laten vertellen, want ik kijk er niet meer naar, dat ze het aangepast hebben. Wat is namelijk, ik zeg hierna, dat is niet waar, want ze hebben ook Fortis Bank Nederland genationaliseerd. Daarom vraag ik ook enkel. En wat werd er nou gedaan? En met alle respect, maar dat is door de Belgen gebeurd, dat is toch door de Belgen gebeurd? Nee, dat is gebeurd allemaal hier in ons land. Fortis Bank Nederland en ABN AMRO zijn genationaliseerd. Wat gebeurt er nu? Door zo'n knip te leggen daar, denken de mensen, wat is die Gauws van domkop? Maar het was helemaal geen domkop, want ik zei tegen meneer Smitman, en dan kun je afvragen wie de domkop van de twee was. Ja. Zeg ik, nee, want Fortis Bank Nederland is ook genationaliseerd. Dus ik had wel terdege daar een weerwoord op. Maar wat is nu, en dat vind ik echt het schandalige van de zaak, dan gaan op een gegeven moment mensen, zoals bijvoorbeeld Bas Paternotte, die gaat er met zijn volgevreten hoofd achter een laptop het 's avonds zitten. Dat is een redacteur van Geen Stijl. Ja, maar hij doet ook veel voor de tijd, maar met alle respect. En die man, dat is dus echt een klotskop. Die gaat letterlijk... En wat, een klots? Ja, een klotskop. Dat werd vroeger om de mijnen gebruikt. Dan laat ik nog wel een keer zien. term uit Joling en Gordon. Die gaat dan schrijven. Ja. En of er een column is een stuk, dat maakt me niet uit. Je mag dat niet doen. Gauws wist niet eens dat de ABN AMRO genationaliseerd werd, want ze liet het woordje enkel weg. Ik vraag namelijk, had men niet beter enkel de ABN AMRO? Dus ik bedoelde, dan hebben we ook Fortis Bank Nederland genationaliseerd. En door dit zo in de pers te brengen, en dat is echt massaal gebeurd, maar meneer Gauws, wordt de aandacht voor mijn juiste reden weggepakt. Want ik had een goede reden. Ja. Niemand had het in mijn plaats bijna gedurfd. Ik heb het gedaan. En wat wordt er gebeurd? Ja. Wat gebeurt er? Ze gaan dan gewoon woorden verdraaien, ze gaan knippen en plakken en ze zetten mij een beetje als een of andere idioot neer. Okay. Ik werd bij Buitenhof letterlijk halve garen, dat betekent zwakzinnige genoemd, door Max Pam. Nou, met alle respect, maar wie is hij om dat over mij te zeggen? Want u bent geen halve garen en het is onzin dat Max Pam dat zegt u. Dat begrijp ik ook wel. Het is gewoon schandalig om iemand zo te beledigen, terwijl die man helemaal niet weet, hij kent me niet eens. Nee, dat hij kan ook helemaal niet over mij oordelen. Dat zijn allemaal mensen die kijken in een samenvatting van de NOS die geknipt en geplakt is. En dan gaan ze met een volgevreten over achter de laptop zitten. Dan gaan ze leugens in de wereld brengen. Ja. En dat zijn rioolratten. Ja. En ik ben als dierenvriend. Ook voor de rioolratten. Ook voor rioolratten, maar je moet ze nooit een pen of een pad of een laptop in handen krijgen. Maar toch even. Ik begrijp uw woede best wel. Maar tegelijkertijd hoort dat een beetje bij het vak. Als je je nek uitsteekt, dat er mensen zijn die daar allerlei dingen over zeggen. Maar dat is toch geen reden... Dat is feitelijk onjuist, hè? Het is geen reden om uit zo'n belangrijke commissie te stappen. Ja, jawel, maar dat heeft redenen. En dat is namelijk mijn probleem. Want u zit daar zo lang namens ons allemaal als een van de volksvertegenwoordigers om ergens op te letten. En dan kunt u niet omdat u in uw wiek geschoken bent, omdat iemand een Twittertje stuurt of weet ik veel wat. Dat is allemaal naar de rand gebeurd. Hè? Toen was ik al weg. Hè? Waar we nu net over gehad hebben, dat is gebeurd na mijn vertrek. Ja. Dus ze probeerden de aandacht... Nou, ik ben op een gegeven moment weggegaan. En ik kan helaas niets over de beslotenheid vertellen. Dan moet ik dat aan mijn graf meenemen. Dat is namelijk het trieste. Ik kan niet echt 100% met mijn billen bloot gaan.
Ja, Gordon zou het misschien fijn vinden, maar dat kan niet gebeuren. Nou. Ik zie geen opgetogen gezicht van deze kant, hoor. Ik heb wel eens van dit is een regelrechte nichtmerrie, noem je dit. De bal ligt even bij u. Laten we even teruggaan naar dat verhoor. Wat u heeft gezegd, u bent eruit gestapt omdat u niet met meel in de mond wilde praten, maar omdat u door wilde vragen, ook als het in deze meneer van de ABN AMRO ging, om de vertrekpremie ook wel door uw bonus genoemd. Nee, dat heb ik niet bonus genoemd. Ik heb hem wel bevraagd over perverse prikkels, waaronder bonussen en vertrekbonussen. Maar zijn 8 miljoen... Wat ik overigens verschrikkelijk vind, en daarom wilde ik het ook aanhalen. Daar is op een gegeven moment geroezemoes over ontstaan tijdens mijn verhoor. Ja. Er werden laptops verschoven, er werden handen op mijn blad. Dat is meneer Smitman van ABN AMRO die door u werd ondervraagd. Precies. Ja. Wij hebben de vragen die u gesteld heeft daarover, zonder de antwoorden, maar het gaat nu even om de vragen, zodat we kunnen zien hoe u wilde doorvragen, hebben we achter elkaar gezet als het over dit onderwerp ging. Meneer Smitman, u bent niet met lege handen weggegaan. En er werd de hele ochtend nog over gesproken in deze enquêtezaal. De een noemde het bonus, vertrekbonus, de ander noemde een perverse prikkel. Wil u daar nog op reageren? U had het wel over prikkel. Laten we het woord pervers wegvallen. Maar dat acht u wel dus noodzakelijk in de branche om goed en betrouwbaar te kunnen functioneren. U zegt dus wel, die prikkel is wel nodig, want dat is hetgeen wat u bedoelt te zeggen, of niet? Dat was alles wat u erover wilde zeggen, neem ik aan. Ja, maar dat is ook jullie bij hele delen ertussenuit gelaten. Nee, we hebben dus eigenlijk doen jullie hetzelfde. Het gaat om uw vragen. Het gaat om uw vragen, omdat u heeft gezegd, ik wil graag doorvragen. En dat gunde men mij niet. Die andere commissieleden wilden niet dat u dit soort vragen stelde. Is dat waar of niet? Ja, maar dan hadden jullie wel het anders moeten laten zien dan nu. Want nu komt er een maar de hele voor duurde 35 minuten. Waar het om gaat is, die meneer Smitman, die heeft uiteindelijk nog 8 miljoen meegenomen. Hij had recht op 18 miljoen, is zelfs de staat is zelfs tot de Hoge Raad toegegaan. Hij is gewoon in zijn gelijk gesteld en daar was natuurlijk het probleem. Sommige mensen hadden het recht, dat was gewoon contractueel vastgelegd. Maar ik wilde dat toch gewoon boven tafel krijgen. Ik wilde zijn reactie hebben of hij het noodzakelijk acht dat dit soort prikkels... Ja, maar dat is toch uw recht? Dat is toch uw recht als Kamerlid? Ja, maar ik wilde het... Ja, nou, en daar bleek dus anders over te worden gedacht. En helaas zijn er meerdere... Dit is in de openbaarheid gebeurd, dus ik kan er over praten. Ja. En ik werd al buiten de zaal, ben ik geschoffeerd door een paar leden. Nou, ik ga geen namen noemen, dat moet u me niet kwalijk nemen. Meneer Pauw, dat ga ik niet doen. Ik ga me dan toen niet verlagen, maar dat is gebeurd. En naar de rand is het ook nog in een refter, in een kantine, is het voortgegaan. Ja. En er waren ook mensen, er waren ook burgers bij. Maar daar wil ik zelfs niet, omdat dat mogelijk wordt geacht als een besloten ruimte, wil ik daar zelfs niet over uit de school klappen. Maar geloof me nou dat ik na 2,5 jaar, dag en nacht en weekenden en zondag en vakanties, alles heb ik ervoor opgegeven, eerlijk waar. Ik ben afgelopen zomer, maar misschien even een paar dagen er tussenuit gaan. Ik heb alles voor die commissie gedaan. Als ik tijdens de eerste dag van de wedstrijd 3 meter voor de finish van de eerste dag afstap, terwijl ik nog maar een paar weken te gaan had, een prachtige verhoren mocht doen, dan geloof me maar dat ik een hele goede reden heb gehad. Maar vertel die reden dan. Dat is namelijk een probleem wat ik heb. Een parlementaire enquêtecommissie, je hebt een bepaalde geheimhoudingsplicht. En tot aan mijn graf. Ik mag daar niet over praten. Nee, maar ik kan u heeft zelf gezegd niet in de een fractievoorzitter uit. U heeft in het openbaar gezegd dat u niet met meel in de mond wilde spreken. Ik citeer letterlijk. En dat u nou eenmaal door wil vragen. Precies. En dat u niet van een briefje wil aflezen wat de vragen moeten zijn. Nou, dat was wat u zei. Dus blijkbaar heeft men het u niet gegund dat u die vragen stelde. Maar ik kan mij bij deze vragen die we achter elkaar hebben gezien niet voorstellen dat dat van andere commissieleden niet zou mogen. Toch is het gebeurd met een aantal vragen. Ik wil niet zeggen dat die vragen die jullie hebben geselecteerd, maar het ging wel inderdaad over die perverse prikkel. Dit zijn alle vragen die u heeft gesteld over die bonus. Hè? Dat zijn de perverse prikkels. Dus die hebben achter elkaar gezet, dus het moet over deze vragen gaan. En ik heb het recht om over die 8 miljoen te beginnen. Dat vond ik, want logisch maak je vragen. En ik zal het niet over deze enquêtecommissie hebben, maar het is normaal dat je een onderzoeks- en een enquêtecommissie, en anders klap ik daar weer over de school, dan moet ik ook voor oppassen. Is het heel normaal dat je die vragen maak je samen met de leden en ook met een staf. Ja. Het is ons vorige keer verweten door de critici dat we te veel bezig waren met het oplezen van de vragen. Maar dat was wel natuurlijk veilig, want dat waren de vragen die een ieder had samengesteld. Die al had gekregen. Ja, en nu, je ziet, ik ga 1 keer laat ik het los en ik heb er dusdanig het tramland gehad. En daardoor vind ik ook dat ik het geen vertrouwen meer kan hebben
Ik zelf niet. En daardoor ben ik opgestapt. En maar één keer laat u los, meneer Graus. Één christendemocraat. Ja. Een hele zuivere en eerlijke man. Ja. En geloof me dat die ooit zal die nog liever sterven dan dat hij liegt. En dat is iemand, weet ik zeker, dat hij mogelijk ooit, als hij er zin in heeft, het verhaal uit de doeken kan doen zoals het gaan. Een christendemocraat in deze commissie. In de enquêtecommissie. Ja. Maar als onafhankelijk Kamerlid heeft u toch het recht om door te vragen, ongeacht wat uw commissieleden daarvan vinden? Nou, dat is namelijk het trieste van het verhaal. Dat heb ik dus gedaan. Ja. En dat is mij niet en dank afgenomen. Hebben ze nou tegen u gezegd, je moet die commissie uit? Allemaal? Of bent u nou de commissie zelf precies uitgestapt? Ja, maar dat is heel goed dat u het vraagt. Er is niemand, sterker nog, nadat ik heb gezegd, ik ga ermee stoppen. Nadat ik dat heb gezegd, heb ik zelfs voor deze en gene mailtjes gehad, persoonlijke excuses gehad. En eigenlijk is één iemand die dat niet heeft gedaan, maar de andere 5 hebben allemaal min of meer excuses aangeboden over de manier waarop het gegaan is. Dus laat staan dat mij er niets te verwijten valt. Ja, nou ja, het valt u in die zin te verwijten. U bent afgestapt. U had ook op de fiets kunnen blijven zitten. Nee. Op het moment dat ik word beknot in mijn vrijheid van meningsuiting, op het moment dat ik het nodig vond, als commissielid, na 2,5 jaar om dat te vragen. U heeft het toch gedaan? U heeft toch die vraag gesteld? Ik heb het gedaan, maar het is me niet in dank afgenomen. Ja, nou ja, u hoeft toch niet met iedereen vrienden te worden? Maar is het een ego-probleem? Ik was niet... Nee, absoluut niet. Nee? Okay. Maar dat kende hij me ook helemaal niet. Nee, maar ik ken u ook niet, maar ik stel die vraag. Zo klinkt het namelijk. Het zou toch veel glorieuzer zijn geweest als u uit die commissie was gegooid omdat u te veel doorvroeg? Ja, maar daar gaat helemaal jongens, maar nu gaat het zo. Alsof het ging om een bepaalde vraag die ik heb doorgevraagd. Wat is nou het trieste van het verhaal? Dan ga je eruit. En dan is alles wat je samen met de staf en met de leden hebt opgesteld, die vragen, die worden er overal in de pers onderuit gehaald dat het domme vragen zijn. En juist de vraag waar ik op ben doorgegaan, daar hoor je niemand over. Dus dat is ook nog eens het trieste van het verhaal. Dus de hele commissie wordt geschoffeerd door de pers. Ja. En ook een hele staf van 17 mensen. En daar voel ik me echt in de steek gelaten door de persvoorlichting van de Kamer. En ook de persvoorlichter die is aangetrokken door de parlementaire enquêtecommissie. Want die had wel moeten ingrijpen op de feitelijke onjuistheden. Ik heb erom verzocht en het heeft me niet gedaan. Nu moet ik hier mijn verhaal komen vertellen. Waarom bent u hier vorige week niet verschenen toen u had toegezegd te komen, maar op het laatste moment moest afzeggen? Wat was het? Nou, ik moest afzeggen. Ik heb afgezegd en dat had te maken met de overmacht, meneer Witteman. En ik hoop niet dat het nu ook snel zal gebeuren, maar er kan af en toe iets gebeuren. En dat noemen we een overmacht. En door privé-omstandigheden zo? Nou, nogmaals, als u niet erg vindt, wil ik er niet over uitweiden. Maar dat is gewoon echt zo gebeurd. Maar heet die overmacht Geert Wilders? Want de taxi stonden voor de deur. overreden. Ja. Nee. Maar het was een politieke kwestie. En dat is nou het grappige van Geert Wilders. Want u zegt Geert Wilders. Ja. Als ik me bij iemand zijn lang voel en als iemand mij echt die jong grauw slaat. Ja. En onvoorwaardelijk, ook iedere dinsdagmorgen in de fractievergadering, laat zeggen wat ik wil. En met de vuist op tafel laat staan als ik dat wil. Ja. Dan is het Geert Wilders wel. Ja. En dat is namelijk het rare van het verhaal, dat altijd die soort smet op Geert ligt, dat hij juist degene... We volgen het. Absoluut niet waar is. Nee, goed. Maar het was Geert Wilders niet. Was het Jan de Wit, de commissievoorzitter? Moskovits zegt onder die omstandigheden altijd, ik hoor het u zeggen. Is dat niet een goede uitweg? Ik wil het hierbij laten, alsjeblieft. Oké. Ik ben er niet helemaal blij mee. Heeft u niet nog iets leuks te vertellen over de Animal Cops bijvoorbeeld? Die komen er binnenkort aan. Ja, dat klolt. Ja. Het is heel leuk dat we daarmee mogen eindigen. Ja, toch? Partij voor de Dieren is er ineens nu. Morgen wordt een hele vreugdevolle dag voor mij en ook voor de PV, maar ook voor alle dieren. Ja. Want vanaf morgen vroeg 10 uur kan iedereen het nummer bellen 144 Red een Dier. Dus als je ziet dat een hond mishandeld wordt, of je weet dat buren slecht voor de hond zorgen, of je ziet een veetransport waar te veel varkens zijn gestapeld, 144 Red een Dier. En de politie, de dierenpolitie wordt aangestuurd, de noodhulpdiensten, dus de veterinaire noodhulp wordt aangestuurd, dierenambulances wordt aangestuurd, alles wordt aangestuurd door 1 alarmnummer. Vanaf morgen is de Animal Cop actief? Nou, er zijn de eerste dierenpolitiemensen, en die worden binnenkort... De fulltime mensen worden binnenkort beëdigd. Daar zult u ook wel van horen. Ja, maar als we dan morgen bellen... Er zijn ook enkele part-time dierenpolitiemensen. Dus die hebben de opleiding gedaan, maar zijn part-time dierenpolitiemensen. Die zijn al actief. Ja. En dat is bijvoorbeeld eergisteren, heeft een dierenpolitieman uit Limburg-Zuid, waar ik zelf woon, die heeft nog 31 paarden in beslag genomen. Een zeer ernstige zaak. En zo zie je dat de mensen, er wordt altijd heel lacherig over gedaan, maar dat ze meteen al een paar keer flink beet hebben gehad en hufterigheden hebben aangetroffen. Ook in het huis hebben ook nog andere dieren in huis aangetroffen. Alles is in beslag genomen. Je ziet wat voor goed werk ze doen. Okay. En geloof me, nu zijn het dieren... Nou je zin? Nou weet iedereen wat 144 is.